Nou, dat is mooi. Hallo. Hallo. Oh, joh, los. Dit is Charlie, de papegaai van mij. Ik heb hem als tweede eigenaar. Want de eerste eigenaar, daar was de man overleden en daar deed hij precies die man naar. En daar kon die vrouw niet tegen. Kusje, hè? Ja. Dat is wel leuk, dan heeft u gezelschap. Ja, dat is inderdaad. En hij geeft het ook aan. Als ik opsta, dan gaat hij naar zijn voerbak. En dan zegt hij ook, kom dan. Is het verdiend allemaal, hè? Ja, kopje krauw. Got a friend in me. You got a friend Zo. in me. When the road looks rough ahead and you're miles and miles from Hallo. you just remember what your old past said. Oh, you got a friend in me. Yeah, you've got a friend. Lekker buiten. Lekker buiten, ja. Dus Charlie is een beetje uw vriend? Ja, maatje gewoon. Het is en blijft een beest natuurlijk. Maar het is echt, als de kooi naar beneden is gebracht en ik ga weg, dan is het wel leeg in de kamer. Dan mis je hem wel. Ja. Yeah, you got a friend in me.